Hallo allemaal, welkom bij deze Kikker TV Valentijn Special. Misschien heeft u wel zo'n kaart gehad vandaag. Dat betekent dat iemand een liefdesboodschap voor u heeft achtergelaten. Oeh, spannend! Ik heb speciale Cupido-vleugels. En een pijl en boog. En natuurlijk 2 echte kikker-Cupidootjes. Love is in the air, everywhere I look around. We zijn al 52 jaar getrouwd en toch houden we nog van elkaar. Dat is uniek, want dat zie je niet veel meer tegenwoordig. Nee, dat is uniek, hè? Dat is waar. Uniek, hè? Nog even verliefd als vroeger. Ja. En alleen op Valentijnsdag? Of Nee, altijd, hè? Alle dagen, hè? Love is in the air, every sight and every sound. And I don't know. Heeft u een Valentijn? Ja, die heb ik. Al meer dan 9 jaar. Gaat u ook wat leuks doen met uw Valentijn? Nee, dat niet. Nee, voor ons is het een dag net als alle andere dagen. We moeten alle dagen Valentijn zijn voor elkaar. Wel, ik vind dat is mijn idee. Hoe oud dat je bent, dat je altijd Valentijn moet blijven vieren. Dus jullie vieren ieder jaar opnieuw Valentijn? Ja, dat is zeker en Ja. vast. Lieve Joy, ik ben gek op je. Fijne Valentijn. Verrassing. Lieve Alexander en mama. Lieve mama, ik hou heel erg veel van jou en daarom wil ik heel graag dat je mijn Valentijn wordt. Papa, I love you. Mijn vader en mijn moeder verrassen, omdat ik ze allebei lief vind. Lieve Janniek, ik hou van je. Heb jij ook een Valentijn? Ja, Wie is dat dan? op Ralf. En wat vind je zo leuk aan Ralf? Nou, toen ik 4 was, toen kijkte ik op de televisie en toen zag ik Ralf. En toen, sindsdien, toen vond ik hem gewoon heel erg leuk. De leukste. En wil je nog wat zeggen tegen Ralf? Ja. Nou, doe maar. Nou, Ralf, ik vind je heel lief. Doei. I think I wanna marry you. Hoi, verrassing. Hoi Jochem, we gaan binnenkort samen en daar heb ik echt super veel zin in. Doei! Hallo lieve opa en oma. Griede, bedankt dat jullie er altijd voor ons allemaal zijn. Jens, je bent echt leuk. Dan vind ik ook altijd echt heel erg leuk dat ik ook de klanten ga helpen, ook voor Valentijnsdag. Ik wil voor iedereen wensen. Gelukkig Valentijn. Nou, lieve Rian, 5,5 jaar samen, een prachtig gezin. Leuk huisje, boompje, beestje. We hebben eigenlijk alles, hè. Maar ja, en nu? Wat moet ik jou dan nog geven voor Valentijn? Iets speciaals. Lieve schat. Wil je? Don't say no, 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 no. Just say yeah, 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 yeah. And we'll go. Vanavond bij mij in de jacuzzi lekker bubbelen. Happy Valentijn!